Boeters en boetelui. Jipke den dorpsomroeper brengt vanavond weer het nieuws van gisteren, van vandaag en van morgen. Wat hebben we daarvoor nodig? De bel, de toet, een plank voor de kop en een behuurlijke, ontiegelijke grote moel. Een nieuwe intro, had het gehuurd? Die plank voor de kop, dat is een idee van ons vrouw. Dat is die van mij. Zeg maar mensen, maar wat voor sluiproutes hebben jij allemaal genomen voor vanavond hier te komen? Daar kan ik ook trouwens nog een mooi stukje over vertellen. Het was zo'n week of 3 geleden, we waren toen de wc aan het slopen. Toen zei ons vrouw, die van mij, Jipke gaat eens een splinternieuw plint halen bij Interchalet. Ik zeg hem de neut niet, er zit een halve dag mee kwijt. Ik zeg, weet je wat, Cor Kupers in de Loevenstraat, dat is een kameraad van mij in die het grijs zat. En als je weet dat ik helemaal achteraan in die Norbertusparochie woon, dus ik de auto gepakt, Meertrikseweg, stukje Venradseweg, Jacob Merloestraat, Herstraat, Gasthuisstraat, Loevenstraat. Bij Cor Kupers achter hem, fijn hultje, maar iets te lang en genzig. Och, zit Cor, dat geeft niks, dan gaat hij even naar mijn buurman, Moorman. En daar leen nou daar maar even een aanhengerke. Maar je mag hier wel niet terug uit met een auto. Dus ik via de Groenewoudstraat, Jacob Merloestraat, Herstraat, Gasthuisstraat, Hoefstraat, Loevenstraat, kom ik Anneke Spijker tegen op een fiets in een wiets te kort rukske. En voordat ik er ergens in huis stond, ik bij de Aldi voor de deur. Dus ik ben heraarts een kwartier staat te wachten voor links af te kunnen. Jacob Merloestraat, Herstraat, Gasthuisstraat, Hoefstraat, Loevenstraat. Bij Moorman het aanhengerke eraan geknupt. Want Wim zet nog die lat, jong, die stuk er keilang achteruit, zag maar dat je geen precies krijgt. Dus ik een sluiproute genomen. Via de Gastendankstraat, Hobbeldenbobbel. Gans achter hem naar de Alde Lind. Weg overgestoken bij kamp Tank Theo achter hem. Want het zwaaide nog en dan word je nog praten, maar ik krijg geen tijd. Die lat achter het huis neergeflikt, die wordt toch gewoon neergelagen. Want toen zei ons vrouw nog, madame, zag ze, wat is dat een korte plint? Dat hadden we net zo goed die plank voor uw kop kunnen pakken. God huwelijk, hè. Maar ik zeg, ga hier eens het aanhengertje terugbrengen. Dus ik via de Meertrikseweg, stukje Venradseweg, Jacob Merloestraat, Herstraat, hult me door de blauwe politia. 3 percessen aan mijn box. Nummerbord klopte niet, het licht van een aanhanger was niet goed en ik joeg wietstaart. Afijn, ik haal dat achter de rug, ik pik nog even de Gasthuisstraat en de Hoefstraat. Ik ben het aanhangerke bij Wim Moorman achter het huis neergekiept. Ik zeg tegen Wim, dat kostte nog 3 percessen. Hoezo, zei hij. Nou, ik zeg, het nummerbord klopte niet, daarom ligt het niet. Ik zeg, en dat ding, dat joog wietstaart.
Voordat we een stuk hout hadden gevonden bij Cor Kupers, waren ze gelang toes. Jongen, stress. S'avonds kwam Jomanda op de televisie. Ben ik er zo eens uitgebreid vuur gaan liggen. Heb ik mee het water in laten stralen. Ja, dan moet er net zo dik van naar de wc als van Malt. Een kapotmakerij. Ik kondig aan nieuwe vorst voor de Dreumel, vorst Primus. Och, daar had de Frans ook. Gaat het goed? Dank je, Jupke, het gaat goed. Wat een flutbaantje er is, zeg. Maar ja, eigen schuld, dikke bult, hadden maar door moeten leren. Maar mensen, maar je doet het keer, want ik vroeg het nog van de middag aan zijn vrouw en Mamma Mia. Ik zeg, doet je het keer? Maar hoe was ik gebleven? Oh ja. Nieuwe vorst voor de Dreumel, vorst Primus. Wie, was en wel weg. En verder weet ik toch niks van. Ik vind wel dat je tot nou toe goed hebt gedaan. Maar ik heb vanmiddag nog een fax van binnen gekregen van hem. Pierre van Helden meegebracht in de korte box. Aan Jupke de Delfsem roepen, dat ben ik. Aan alle Dreumels en Dreumelinnekes, stop. Groeten uit Nieuw-Zeeland, stop. Vooral veel groeten aan de presentator, stop. Heb inmiddels een vriendin gevonden. Ik stop. Gaat het nou nog goed, Frans? Het wordt minder nou. Ik heb vandaag nog van hem gedroomd. Dat hadden toch wij artiesten in deze tijd rond die zittingen, daar hebben we zenuwen met een droom gehaald. Ik droomde dat ik met de ganse Santekroon naar de hemel toe ging. En ik kwam boven aan de hemel aan, zo bij Pieters. En Pieters tegen mij, Jupke, je hebt voor lang niet voor 100% geleefd. Je zult in 2 weken moeten rondschoefelen met zo'n lelijk vrouwke. Voor straf. Hier in het hukje zitten er nog een stuk of 6, zo goed de best, maar goed. Dus ik heb ermee al een paar dagen mee rondgetraaid. Kom ik Frans tegen. Met een blootmooi grietje. Ik op hoogpunt naar Pieters, ik zeg, dat geeft het toch niet. Die Frans heeft niet veel beter geleefd dan ik. Ja, maar zei Pieters, dat is niet de straf voor Frans, maar voor dat nechtje. En ik kondig aan 4 februari 1994 de onthulling van de 33ste prins van de Dreumel. En dit jaar, dames en heren, is er iets nieuws. Want vanaf volgende week, dan mogen allemaal mij raaien wie de prins wordt. Dat gaat daar via de echo zoeken en dat gaat via een Egyptische omschrijving. Jupke. Dat is niet Egyptisch, dat is cryptisch. Ja nou, wat zou je dat? In ieder geval, de eerste prijs is een mountainbike. Hopelijk wint er iemand uit de Dolgaarden voor de Resselt. Maar ik wou even met u samen oefenen. Dan kunnen we volgende week goed aan de slag. Daar gaat een eerste in. Het wordt drukker, nou de voorzitter mee geschaakt heet. Huub van Lieshout. Dan zou degene die mountainbike hebben gewonnen. Ik heb er nog een. Tentoonstellen was voor oom en sport.
Ja, de mountainbike is weg. En Jan van Heijster was gisteravond heden, zou je het geer weer. Die zei tegen mij, keizer zag je, als ik prins werd, dan ben ik de koning te riek. Dan heb ik nog een mededeling, dames en heren, van de voorzitter van de optochtcommissie, de heer Petrus Jacobus Johannes Roelofs. Piet is dat. Vanwege de gigantische criminele omvang van opengebroken weg enzovoorts, zal den jubileumoptocht 1994 niet rondtrekken. Wel zal de optocht opgesteld worden. Het eerste begin is bij het babyhuis. Dan zien we allemaal moeten beginnen. Aangegeven weer dus via de Kerkstraat, Steenstraat, Wilhelminaplein richting Scheertijn. Zodat den 33ste prins zoals gewoonlijk als leste opgesteld stiert. Het is dus de bedoeling dat het publiek dus zelf om de optocht hintrekt. Bijzondere voordelen, geen gaat er meer in een optocht. En de mensen staan niet meer zo stil naar de kant. En tot slot, het publiek mocht met snoepjes gooien. Getekend Petrus Roelofs. PS, de prijsuitreiking blieft in de meertaal, getekend de penningmeester van den Dreumel. Ja, wat de kerk durven doen, dat weet ik ook niet. De kerk uit de Melders, die hebben door een eigen beeld van. En dus een dijker, die wil al een beeld hebben van mevrouw Greeuweldinger. Van hout. En de heilige boeren van een zekere van den Bijker met die monstrans erop, die zien al verkocht aan Rehoboth in Kuppenpetje. Die worden gisteren al Psalm 33 aan het oefenen. Hij we maar geen boerensoep gehad. Dreumels en Dreumelinnekes woongebied De Risselt kent zijn eerste bewoners. En Nees-Praland is gebouwd op het veld van Bottermelkslei. Eindelijk kregen wij Dreumels in de gaten dat die mensen ook in ons gemeenschap toezuren. En ik weet zeker dat wij Horstenaren deze mensen met heel veel warmte en liefde in ons gemeenschap op zullen nemen. Dat had de burgemeester niet beter kunnen zeggen. De politiek is goed bezig, ook op de Risselt. Eerst de piramide zoeken met een cryptische inslag. Nee, Juppie, dat is nou Egyptisch. Daar zitten we al, heb ik nog gelijk. Dan aan de andere kant van de weg met 2 torentjes ons Romeinse sferen op te dringen. In het linkse torentje komt wethouderstas en in het rechtse koster. Ja, niet gans. 60%. En onze wethouder Dries, en we het toch over politiek hebben, die heeft al gesolliciteerd voor een zeer burgemeester te weren. Dat er zich toch maar geen oeren aan uitnijden. Die fietste deze dagen al midden door huis op waar je aan het oefenen. Maar zijn oren komen nog net niet aan de buurt. Ja, maar Gerritje Dries is een schoon kelke. Ik kende hem al zo lang, echt een hooster jong. Ik weet dat dat zo'n klein kelke was. Waar ik in de tijd dat de Meulenbeek droeg.
En ik was zo aan het schetsen en dan zag ik ineens Gerritje Driessen zitten met een boterham. Ik ging erin, ik zei, kereltje, wat heb je erop? Pindakaas, meneer. Ik zeg, dan eet maar lekker door, mijn jong. 20 jaar later wordt de Evert Driessen wethouder. En Paultje Gers, dames en heren, van de SVP, van de Socialistische Vrevelpartij. Die moet voor een gasweken terug eens niet zo mooi iets gezegd hebben over het boetedienstpersoneelsbeleid van ons gemeente. De ganse rot is over hem heen gevallen en Paultje is zeker naar huis gegaan. Maar zijn burgemeester was wel weer attent. Hij stuurde u een kaartje en daar stond op met 2 voor en 15 tegen wensen we u van harte beterschap. Gemeente schept baan aan hondenpoepschepwachter. Vereiste HBO-opleiding. Qua sport moet hij zeker golf gespeeld hebben. En verder moet hij overal scheid aan hebben. De eerste sollicitatiebrief is al binnen van onze parkeerwachter. Geschreven van hoe het blijft van mijn lijfhuis voor mannen. Nee mensen, de criminaliteit moet weg uit Horst. Het moet toch niet zo zien dat voor de uitverkoop de winkels al ram leeg zien. En als er trainingspakken gejat werden, dan werd de vuur op dat er fitnessapparatuur bij huurt. Maar volgens mij hebben het klein jongen gedaan, anders worden die niet nog naar Amigo geweest. Start GFT-bakken. Heb ik allemaal zo'n sleurbak gekregen? In Belts noemen ze dat een OBK-bak. Een overblijfselen kot. Maar het is wel allemaal wennen wat er in moet was. Oh, we hebben toen de wc al weggedaan. Ik heb met het wc-rolkanaal boeten aan de bak vastgeschroefd. Ik heb er met een trapje vuur getummeld van die plint die ik overhei. En toen ik de eerste keer moest, ben ik er zo gans onderin geschoven. Maar goed, dat de buurvrouw het zag. Ja, anders had ik hier misschien gar niet gestaan. Het is echt wennen wat er allemaal in moet. We hebben van de morgen na het ontbijt nog flink ruzie gehad over zo'n rot diersekje. Daar kun je maar eens goed over nadenken. Kijk, dat seksje, dat is geen probleem, dat is organisch. Dat hoort ook in een groene GFT-bak. Kijk maar op uw kalender, groen wordt om de 14 dagen opgehaald. Maar mensen, dit draadje, dat is pure nylon. Ben je het grof vuil, alsjeblieft. Kijk maar op uw kalender, gries wordt weer een week later opgehaald. Kijk of het papiertje doen we niet moeilijk. Gewoon met oud papier. Ene keer in de mond wordt dat ook opgehaald. Ho, we zien er nog niet. Zowel boven als onder zit een nietje. Vier keer per jaar aan de weg zetten voor het Alt-Izer.
Ja mensen, zolang als we maar wat kunnen strijvelen maar. Daarom leef Dreumels en Dreumelinnekes, blijft er ook dit jaar weer in geloven dat we veel kunnen lachen en zeker niet te veel knooien. Want straks dan gaan we met de ganse Santa Krom naar de hemel. En stel dat Petrus zegt, je hebt het niet goed gedaan. Dan kun je wel met zo'n lelijk in een hukje gestaan. Vastenavond samen.